De vrijheid lonkt en voor het eerst sindsdien draai ik hier in de Palast de grootste hit. De film die ik na jaren weer laat zien over cowboys en indianen in zwart-wit. De Plainsman, Cecil B. DeMille. Jarenlang mocht ik alleen de films draaien die de Duitsers wilden. Maar ook al zijn ze de stad nog niet echt uit, vandaag draai ik wat ik wil. Na 5 jaar. Welkom op deze historische dag. Welkom in de Luxor Palast. We kruipen in het donker bij elkaar. Dat doen we als het zwaar wordt, allemaal. Een paar uur lang bestaat er geen gevaar en voor heel even lijkt de wereld weer normaal. De bevrijding van Rotterdam verloopt chaotisch. Gisteren nog waren zware gevechten tussen de binnenlandse strijdkrachten en enkele Duitse troepen. Alles moet kapot, terwijl er al zoveel kapot is. Maar hier in de Luxor Palast kunt u dat voor heel even vergeten. Hier vergeet je de ellende van daarbuiten. Hier bestaat de oorlog niet. Door de lichten uit te doen, de deur te sluiten, kunt u vluchten in wat u hier ziet. Hier vergeet u de chaos in de straten. Alle pijn en elk verdriet. Hier vergeet u zelfs de vijand nog te haten. Kunt u vluchten in wat u hier ziet. En nu zijn we vrij. Vrij. We hebben gewonnen. Al ademt deze verwoeste stad alleen verlies. Meer dan een mens verdragen kan. Echt zoveel meer dan een mens verdragen kan. Want hoe die oorlog mij hierachter heeft gelaten, dat vergeet ik, zolang ik leef, niet. Dat vergeet ik. Zolang ik leef, in het kerkgebouw. Dit is juist de mode, is dit nu verboden? Wat als ik me niet aan hun regels hou? Zeg, hoe verandert mijn leven door een vijand omgeven? Gaat het zo in een dag die ommekeer? Hoe verandert mijn leven, hoe verandert ons leven? Straks bestaat ons land niet meer. Wie vertelt ons hoe dit lopen zal? Wie voorspelt ons goed of slecht? We zijn bezet, dat zien we overal. Zoveel vragen, maar niemand iets zegt. Louis, waar zit je? Eh? Ze bezetten de stad. Wat? De Duitsers, ze zijn er. Kom. Oh, ja.
Oh, je hebt meteen voor een welkomstcadeautje gezorgd, zie ik. Dirk, ga me nou niet vertellen dat je haar verjaardag weer vergeten bent. Nee, mama. Ja? Ik heb daar helemaal niet aan gedacht. We moesten vandaag ons eerste lijk opensnijden. Ben je klaar? Ja? Nou, schiet op dan. Oké, okay, kom. Oh, neem die bloemen mee. Oh ja. Willemien gevlogen, wat een mededogen. Door de kroon bedrogen, ik ben het zat. Het gaat door die figuren, beter bij de buren. Nu zij ons besturen, gebeurt er wat. Nu verandert ons leven, Willemien is verdreven. En zie wat voor zooi zij achterlaat. Ga je straks mee naar Plaswijk? Komt Marie ook? Ja, die heeft vroeger dienst vandaag. Ik weet het niet hoor. Ben ik weer het derde wiel aan de wagen? Nee, zij neemt die vriendin mee. Die ene. Wat, Leni? Oh, kijk die oogjes. Ik zag jullie wel dansen op mijn verjaardag. Maar haal je maar niks in je hoofd. Die Leni leeft in een hele andere wereld. Klassieke muziek en zo. Is niks voor jou. Oh, dus dokter Zegers gaat voor het gemak er maar even uit dat deze automonteur niks weet van klassieke muziek. Zorg nou maar gewoon dat ik op tijd kom. Dat wordt een hele belangrijke avond. Wat, hoezo? Ik ga Marie vragen. Wat? Ja, maar niet verder vertellen, hè? Nee, tuurlijk. Ik meen het, ik ken jou. Broer, ik beloof het. Okay, gelukkig. Mijn grote broer gaat trouwen! Wie vertelt ons hoe dit lopen zal? Wie voorspelt ons goed of slecht? We zijn bezet, dat zien we overal. Zoveel vragen, maar niemand die het zegt. Niemand die het zegt. Ah, die jonge Herren Zegers, freut mich. Schulze, das ist Wolf. Sehr angenehm. Stehen Sie Deutsch? Een klein beetje. Een bisschen. Wunderbar. Dan willen we vielleicht etwas trinken, damit wir einander besser kennenlernen. Ihr Vater hat guten Cognac. Mann! Ah. Wat? Komen die Duitsers hier wonen? Ik heb niemand uitgenodigd. Waar ga je heen? Naar de Pallast. Helpen. Alleen de Pallast en Hotel Centraal staan nog overeind. Voor de rest is alles één grote puinhoop. Louis, ruim je kamer leeg. Je slaapt bij je broer. Wat? Jongens, niet zo piepen. Toen jullie klein waren, sliepen jullie ook op één kamer. Ja, toen snurft hij nog niet als een varken. Nou... Ik ga wel naar Marie. En Dirk, ik heb een appeltaart gebakken. Oh, mijn mam, die krijgen wij echt wel op, hoor. Hier, van Dirk en van mij. Gefeliciteerd. Oh, ik was al bang dat jullie me vergeten waren. Maar wie kan jou nou vergeten? Wie vertelt ons hoe dit ook zo? Wie voorspelt ons goed of slecht? We zijn bezet, dat zien we overal. Zoveel vragen, maar niemand die het zegt. Niemand die het zegt.